Ik ga eens even schakelen naar mijn gasten van vanavond. Stel je even kort voor aan de linkerkant van mij. André Sogeler, ik ben de penningmeester, buksmeester en commandant van Schutterij Sint-Sebastianus Spekholzerheide. Dat is een Janse lange titel wat ze door zat. Dat klopt. Reeds en even voor mij links. Stel ik even kort voor. Ik ben John Jansen, ben voorzitter van de schutterij. Ik ben sinds 8 jaar lid en ben begonnen als bieleman. Als bieleman, hoi. Bieleman. En als bieleman, ja, dat had natuurlijk ook geen plaats, zonder meer. De koninklijk erkende schutterij, André Sogeler, daar hangt, laten we maar zeggen, ja, er is het bijzonders met, hè? Ja, vertel. Dat klopt. Koninklijk erkend werd vroeger af en toe gedaan als geintje. De statuten waren bij koninklijk besluit erkend. En toen hebben een paar wijze bollen in het verleden is ervan koninklijk erkend gemaakt. Sinds koning Willem-Alexander is, mag het niet meer. Maar we hebben wel, omdat we 125 jaar bestonden in 2006... de koninklijke erepenning gekregen. Ah, kijk, en hoe kunt u in beeld? Daar staat de damalige koningin, waar? Ja, dus de Beatrix staat erop. De Beatrix, en dat is... wie heet de erpenning precies, André? De koninklijke erepenning. De koninklijke erepenning. En dan... Hare Majesteit de Koningin heeft bij haar beschikking van 21 augustus 2006. 2006, ja. Ja, dus als grootmeester van het koninkrijk. Ja, allee. Ja, dat zijn toch bijzondere penningen, zal ik maar zeggen. Hè? Dat klopt, bij 125 jaar kun je die aanvragen. Niet iedereen krijgt hem, maar wij hebben hem toch gekregen. Ook al, maar zo zeggen, schutterij is niet alles af en toe koek en ei, maar we hebben hem toch gekregen. Oké. Wij gaan het daar niet over hebben als het niet koek en ei is, want zover ik begrepen heb is bij jullie alles koek en ei. En daarom zijn jullie ook hier. We doen het bewust even in het Nederlands, hebben we afgesproken, want dan zeggen we, dan bereiken we de grootste doelgroep. Hoewel natuurlijk in schutterij, wanneer ik denk aan het OLS, ja, dat is Limburg ten top, André. Dat klopt. OLS in Meijer zijn we al vele jaren nog eens op de 25e plaats gekomen. We waren met een zestal dat onervaren was. En tot onze grote verrassing waren we bij de laatste 25. En de gemeente heeft het geweten, heb ik stress bezorgd. Want de gemeente moet ook, als je bij de laatste bent, die terug moeten komen, haar een goedkeuring geven voor het OLS te organiseren. En dat de gemeente erachter stond, heb ik pas zaterdags om 4:30 's middags gehoord. Dat was in 2019, hè? Ja, dat klopt. 2019. En ik ga eens even naar de voorzitter, de kerstverse voorzitter sinds 1 juli, hè, John Jansen? Ja. Sinds 1 juli voorzitter van de schutterij Sint-Sebastianus Spekholzerheide. John, hoe lang ben je lid van de schutterij? Ik ben 8 jaar lid. Zoals ik al zei, ik ben begonnen als bieleman en helaas leden weggegaan en... Toen moest er dus een voorzitter komen, maar... Ja, niet direct een voorzitter, maar je bent ook gaan schieten, hè? Want als bieleman schiet je natuurlijk niet, hè? Of wel? Ja, je mag zeker schieten. Oké, goed. Over dat schieten gaan we dadelijk nog uitgebreid hebben. Hè? Dat geweer wat 22 kilo weegt, ja. En ik was op uitnodiging van André Sogeler zaterdag eens even daar om ook echt te gaan schieten. En ja, dat geweer, mijn god, 22 kilo. Je weet niet wat je voelt. John, wat heeft jou gedreven om naar die schutterij te gaan? Door bekenden uitgenodigd voor eens een pilsje te komen drinken. En dan krijg je dus automatisch de vraag van... wil je ook geschieten? Ja, en dat weten veel mensen niet. Hè? Elke zaterdagmiddag vanaf 2:00 hè, dan zijn jullie daar. En de locatie is zeg maar op het Wouwelpad in Kerkrade-West. Achter het voetbaltrein van FC Kerkrade-West. Daar ligt een handboogschutterij, hè? En daar ligt ook jullie schutterij. De schutterij Sint-Sebastianus. En daar wordt dus geschoten echt zoals het ook op het OLS gaat, hè? Ja. Ja.
Alleen op het moment dat jullie echt naar het OLS gaan, hè, dan wordt er een aparte mast geschoten waar ik van André begrepen heb, maar 15 keer per jaar ontheffing voor is om daar op te mogen schieten. Van het pijltje van het een komt het ander. Wat ik afgelopen zaterdag ook hoorde, dat was dat André zei van, ja, een chassverein, daar mengen ze allemaal eng zoveel brui. Maar dat is dus helemaal niet zo. Want als je hoort wat er allemaal in en achter zit, ja, dat is onvoorstelbare cultuur. En dan word jij op 1 juli voorzitter. En jij hebt natuurlijk als nieuwe voorzitter ook ideeën voor de schietvereniging. Kun je een tipje van de sluier oplichten over jouw ideeën? Ja, natuurlijk. We willen een ledenbestand op peil hebben. Ja. Houden en uitbreiden. Ja, zeer zeker. Ja. En de jeugd willen we graag interesseren in een schutterij. En dat gaan we dadelijk doen, want buiten André Zogeler en John Jansen hebben wij ook hier Ed Knols, Freddy Vlugge, Stefan de Beer en Kevin Knols. Die hebben we ook hier. En met name Kevin en Stefan, dat is de jongere garde van de schutterij. Ik ga weer even naar André. André, 1881. Nou, daar zit een behoorlijke geschiedenis achter. Wat niet te uitgebreid, hè, want het is niet de André Zogeler show. Wat kan jij vertellen over de geschiedenis van de schutterij Sint-Sebastianus? Nou, het is toch met een pot bier begonnen. Want we zijn op 9 november 1881 opgericht. Op kermismaandag in een café natuurlijk. Ja. En daar ontstaan de ideeën. Is goed, de oprichters hebben we nog op foto staan. Oude geweer hebben ze toen kregen ze nog vrij. De schutterij is altijd cultureel actief geweest. De schutterij heeft ook na de Eerste Wereldoorlog haar verplichting voldaan om mede de Oranjefeesten in Kerkrade te organiseren. Ja, dat is echt groot nieuws, hè? 1919 waren in september waren de Oranjefeesten in Spekkelserheide. Mm-hmm. En daar hebben we ook nog een oorkonde van. En aan de hand van die oorkonde is ook het enige bewijs dat er 100 jaar of in Kerkrade Oranje-festiviteiten waren. En zodoende is er ook een Oranje congres in Kerkrade gekomen. Mm-hmm. En dat was 2 jaar geleden weer, Dat is hè? 2 jaar geleden. Daar hebben wij nog de heer Schillings ontmoet, hè? En toen heb jij meneer Schillings nog uitgebreid ingelicht hoe dat nou precies is gegaan in die tijd, hè? Ja, want 1919 is een cruciaal moment in de geschiedenis. Want de Eerste Wereldoorlog voorbij. De Limburg, ons huidige Limburg, werd bij Nederland geduwd of gehangen, hoe je het mag zeggen. En daardoor, door de verbondenheid met het Koningshuis te laten blijken en te laten zien dat het een goede keuze was van toen de verdeling, zijn er toen in Limburg in 1919 de Oranjeverenigingen opgericht. Oké. André, de Has gaat attributen metgebracht, want wat veel mensen misschien niet weten, André, vertel. Nou ja, ik ben ook buksmeester en we schieten met een zware buks. Geweer is ongeveer 1,75 meter groot en 20 kilo, zullen we maar zeggen. Dat is iets speciaals. Zo'n geweer is niet normaal in de handel te krijgen. En het is traditioneel schieten. En wat houdt het in? We schieten met kaliber 12 en met lood. Dan zeg je, lood, is dat milieuvervuilend? Nee, natuurlijk niet. Wij hebben een kogelvanger. En we schieten op een plaat. Je hebt een mooi, moet ik zeggen, de achtergrond van de blauwe lucht. En de kogels, dat is een lode prop. Houd hem even goed in beeld, ja. Dat is een lode prop. Ja. Hier schieten we mee hetzelfde als op het OLS. Mm-hmm. Die worden allemaal opgevangen. Je zou het niet zeggen, we zijn milieuvriendelijk. We doen die opvangen en weer smelten. En hoe doen ze dat? Hoe doen ze dat opvangen? Die kogel die gaat via een plexiglasplaat, zeg maar? Ja, je kunt zeggen kunststofplaat, daar vliegt die tegen. Die is ingeolied, hè? Die is ingeolied, hij schiet omhoog in een bak en komt via de zijkanten. Komt die via kokers naar beneden en valt in de emmer. Recycling. De recycling. Ja. En daarna wordt het lood gesmolten. En dat is weer handwerk. Dan hebben we hier een mooie kogeltang. Er wordt het lood ingegoten. En dan krijg je dan zie je dan het
moet ik zeggen... Het resultaat van... Het resultaat. Ja. Dan heb je het arbeidsintensieve erbij. Natuurlijk, de hulzen worden weer, waar de lode prop in komt. Het is arbeidsintensief. Nieuwe slaggoedjes, nieuw kruid, nieuwe prop erin. Heel veel werk. Als je nog de boelen, dat zijn de blokjes van 1 bij 1 of bij 1,5 bij 1,5 waar je op schiet. Ja. Als je het totaal pakt, ben je ongeveer 3 minuten voor 1 schot kwijt. Kijk, en dat was informatie waar ik afgelopen zaterdag helemaal van achterover sloeg. Want ik had 11 keer geschoten en toen vertelde André tegen mij... Kijk, er zit 3 minuten voorbereiding in 1 zo'n schot. Dus je hebt 11 keer geschoten. Dus er is 33 minuten voorwerk geweest om dat schot te kunnen lossen. Ja, onvoorstelbaar. En met dank aan André, die dus op een gegeven moment zei van... je moet absoluut langskomen om alle in- en outs te weten. En ja, de vlag van 1881 hebben we gezien, hè, afgelopen zaterdag. Ongelooflijk dat stuk stof, wat op een hele aparte manier destijds gemaakt is, nog bewaard is gebleven en mooi in de plastic bewaard wordt. Dat is cultuur die nooit dood mag gaan. André, wij gaan zo meteen naar de volgende 2 gasten. Want zo meteen komt de reclame, het nieuws en de reclame. En dan gaan wij naar Ed Knols samen met Freddy Vlugger, de schönste kerel van Kerkrowest. Zanigemmer. John, mag ik jou als voorzitter heel veel succes wensen bij die vereniging. En elk lid sluit even af met een one-liner en jij zegt van... Kom een keer kijken op Samstigmiddag. Het is gratis toegankelijk, je bent tot niets verplicht. En vul het maar even aan, die one-liner. Ik kan alleen maar zeggen, iedereen is van harte welkom. Iedereen wordt goed opgevangen als hij wil schieten. Ten alle tijden. André geeft goede uitleg. Je moet wel een officieel identiteitsbewijs meebrengen. Ja. Hè? Dat ben je dus wel verplicht. Je kunt daar niet zomaar even binnenwaaien en zeggen... ik wil even komen schieten. Dat gaat niet. Nee, dat gaat niet. Nee, je moet een geldig identiteitsbewijs bij je hebben... want de regels bij de schutterij zijn enorm streng, hè? Dat wel. Ja, dat is het gevolg van alles. Strenge regels en daar hebben wij ons ook aan te houden. Ja, daar heeft iedereen zich tegenwoordig aan te houden. Hè? We gaan het niet meer over corona hebben. Want er zijn ook strenge regels. En daar wordt zich daar bij de schutterij ook goed aan gehouden. Mag ik jullie bedanken voor de komst naar de studio. André, misschien dat je straks op het einde nog even een slotwoord wil zeggen. Maar ik zou het nu even hierbij willen laten. Want mensen die André kennen, die denken van... Goh, daar zit er voor pas 11 uur door André te loesteren. Dat gaat dus niet gebeuren. Met alle respect voor André, want dit is een lopende schutterij. Hoe noemen ze dat? Encyclopedie, zullen we het zo maar zeggen. Hè? Trouwens, die medaille die je daar voor je hebt, die rode, wil je nog even zeggen wat dat was? Nou, ik ben schutterbroeder in de soevereine orde van de edele eedbroederschap van de Rode Leeuw van Limburg en de Heilige Sint-Sebastiaan. Zo, en nu gaan we naar de reclame. Freddy, even naar jou. Je bent iets langer bij de vereniging dan Ed Knols, hè? En ook bij jou even in het Nederlands, hè? Omdat we dan een grootste bereik in Limburg en verder buiten hebben. Wat heeft jou naar de schutterij Sint-Sebastianus gedreven? Nou, het is eigenlijk op een hele rare manier gekomen. Ik ben vroeger, in de jaren 16 was, de schutterij Sint-Sebastianus van Heerlen geweest. Ah, ja. En daar ben ik tamboer geweest, daar heb ik klaroen gespeeld. En zo langzamerhand ging het normale leven aan de gang. Ik ging trouwen en de vrouw zei van... Fred, je moet toch eens gaan kijken dat je een hobby vindt. Ja. En, hoezo was hij al zat? Ja, nee, eigenlijk niet. Ze wou dat ik wat meer thuis was. Ik was altijd maar werken. Ja, oké. En ik kwam veel op het Wouwelpad. Dat is mijn tweede huisje daar. Daar loop ik heel veel. En dat is mijn achtertuin. Ja. En toen zag ik daar die schutterij. En zodoende ben ik eens naar binnen gewipt. Eerst geobserveerd. Ja. En ben ik daar naar binnen gewipt. En ja, dat was meteen prijs. Dus het was voor jou geen onbekende sport, hè? Want dat Nee, is het wel, absoluut hè? niet. Het is het wel, hè? Het is Dat was echt de een- eerste sport wat mij dus interesseerde. Ja. Hobby. Jij bent onder andere 1 van die zestallen. Dat was André trouwens ook, hè? Wie was John ook bij die zestallen?
Nee, zondag niet, hè? Goed, maakt ook even niet uit. André is ook een van die zestallen die op het OLS heeft geschoten. Ik ga even met jou terug naar 2019. Freddy, OLS, jij moet het zweet in de broek hebben gehad staan, hè? Ja, en ook wel verder, ja. En ook wel verder. Want niemand had dat natuurlijk verwacht. Nee. Destijds groot in de krant. Schutterij Sint-Sebastianus verraste zichzelf. Ja, Hè? één van de 25. Ja, 1 van de 25. En er waren er toen 150 of meer. Zoiets zal het zijn geweest. Ja. En als je weet, want hoe zit dat als je 1 schot mist dan? Ja, huiswaarts. Kan het hele zestal kan Het hele weg, hè? zestal kan dan in principe naar huis. Maar ja, daar staan ook tenten. Hè. Ja, nee. Freddy had hem hier. Maar goed, dat terzijde. Het heeft een enorme spanning natuurlijk. Hè? Even met jou terug naar dat moment. Toen, jullie stonden 's morgens bij elkaar en zeiden... we gaan niet nerveus worden. Nee, oké. We zijn dus gegaan. Met goede hoop. Zoals elk jaar. Maar dat jaar was een uitblinker. Dat was al 10 jaar niet meer voorgekomen. En het was ook nog een week voor mijn verjaardag dat ik 50 jaar werd. Ik vergeet het nooit meer. Ja. En mijn schutters die waren allemaal stiekem aan het doen voor mijn verjaardag. Dus de vrouw had alles op stelte gezet voor die verjaardag. Ja. Dan konden we, regen, uitstel, verder schieten. Toen we niet verder schieten, toch weer verder schieten. Ja, we hadden allemaal de nerven, dat was gewoon niet te beschrijven. Ja. De zenuwen zijn dat, hè? De nerven. En toch zijn we terug moeten komen de week daarna. Ja. Dus, op mijn verjaardag, 7 juli. Dus dat ging toen even niet door. Jawel, de verjaardag is doorgegaan. Ja, nee, maar op dat moment niet, want jullie moesten eerst schieten. Ja, maar toen was het helaas, bij het eerste schot was het mispoes. En je hebt hem niet in de rug geduwd omdat je dacht... ik moet naar huis voor die 50ste verjaardag. Er zijn er wel, denk ik, die dat gedacht hebben, maar zo was het niet. Ik ga even naar Ed Knols, hier aan de linkerkant. Ed nog niet zo lang bij de schutterij Sint-Sebastianus. Ook aan jou de vraag, want we zien toch qua leeftijd... een hele grote melange bij jullie in de vereniging. Hè? Want dadelijk komen de jongste 2-telligen hier aan tafel. Wat heeft jou gedreven om naar de schutterij Sint-Sebastianus te gaan? Het schutterij was me al bekend. Het schutterij wezen een gedeelte. En voor mij was het zeer belangrijk dat je het voortzet... wat er al 200 jaar bijna bezig is. Ja. De cultuur van Limburg in zijn geheel gaat op veel plaatsen verloren. Er wordt door verschillende instanties de laatste jaren gelukkig hard aangetrokken om dat weer op de voorgrond te zetten. Nou goed, en dat was voor mij een van de grote beweegredenen. Ja. Daarnaast ben jij ook, laten we maar zeggen, de iets commerciële man wil ik niet zeggen, maar die ook aan sponsoren, giften, noem maar op. Een oproep natuurlijk namens alle verenigingen. Want laten we eerlijk zijn, als jullie niet hadden kunnen beginnen in het coronatijdperk, als jullie toen op een gegeven moment geen versoepeling hadden gehad, dan waren jullie ter ziele geweest. Ja. Hè? En gewoon omdat de kosten gewoon doorlopen en er geen inkomsten waren, dat zou dodelijk zijn geweest. Gelukkig is dat niet gebeurd. Ik ken ook een paar grotere sponsoren en ook kleinere sponsoren. En ja, in feite zeg jij, het maakt niet uit wat je doneert of sponsort. Iedereen is, punt 1, van harte welkom op die zaterdagmiddag. Ja. En als je daarnaast ook nog €1 of weet ik wat wil sponsoren, natuurlijk liefst grotere bedragen. Van harte welkom, iedere keer. Dan is dat van harte welkom. Jij gaat ook in de nabije toekomst daar ook hard aantrekken, hè? Ja. Om sponsoren binnen te halen. Ik weet een tipje van de sluier, maar daar gaan we niks over zeggen. Freddy, wat zou jij als one-liner naar degene die nu zitten te kijken willen zeggen over de schutterij Sint-Sebastianus? Nou, vooral jeugd. Kom eens kijken en het is niet zo als... kijk, ik heb zelfs een zoon en die heeft altijd tegen me gezegd, pap, dat schieten vind ik wel mooi. Maar dat apenpakje, dat doe ik graag niet aan. Ja. Maar als je de achtergronden weet, zoals een OLS, ja, dat is zo prachtig en zo machtig.
het is toch wel de moeite waard voor daar eens een kijkje in te nemen. Dus de cultuur van de schutterij. Ja, maar het is ook heel belangrijk om bij jullie inderdaad op die zaterdagmiddag eens binnen te wandelen en te zeggen van, en dan praat ik maar weer over meneer Zogeler. Als je die zegt van nou laat me eens zien wat jullie hier allemaal doen. Dan krijg je tekst en uitleg. Dan krijg je tekst en uitleg, ben je 2 uur verder. Hè? Ja. Zo simpel is dat. Dan weet je wel hoe het gaat. Dan weet je wel hoe het gaat, hoe de kogels gemaakt worden, de kulkes en de bulkes en de hele rattenplat. Zometeen verder met Stefan de Beer, de huidige koning, en Kevin Knols, de zoon van. Ed, nog even naar jou. Heb jij aan die zoon aan die oren getrokken en gezegd van, jij moet mee? Of hoe is dat gebeurd? Is trouwens het jongste lid, hè, op dit moment. Ben dus dat jongste lid. Ja. En ik ben er ook trots op dat hij lid is in de vereniging nou. Maar hij draagt datzelfde warme hart aan onze cultuur toe, zoals ik ook. Oké. Goed, en ik wens... schieten vinden we beide ook leuk. Natuurlijk een beetje wedstrijd. Ja. Jullie zitten er prachtig bij, met alle respect. Apenpakje, nou, het zijn dure pakken, het zijn mooie pakken. En jullie zien er fantastisch uit. Alleen als het 35 graden is, dan krijg je het wel warm, hè? Maar daar doen we het voor, hè? Daar doen jullie het voor. Nu is hier aangeschoven de kerstverse koning 2019. Voordat corona kwam, hè, zit hier in vol ornaat. Met de complete, wie noemt ze dat? Het Koningszilver. Het Koningszilver, ja. Ik kan me nog herinneren dat het dus ooit verdwenen was bij een schutterij. Hè? Ik weet niet meer welke. Dat uiteindelijk terecht is gekomen lag bij de RD4 ergens. Hè? Ja. En daarnaast Kevin Knols, de zoon van de Ed. Momenteel is Kevin het jongste lid, hè? Klopt. Ja. Je moet iets korter bij de microfoon, Kevin. Dat klopt. Ik ben inderdaad het jongste lid. En jij bent lid geworden pal voor corona eigenlijk zo ongeveer, hè? Nou, precies een jaar geleden. Precies een jaar geleden, ja, dus dat was... je hebt niet veel kunnen doen eigenlijk, hè? Jammer genoeg nog niet. Ja. Maar probeer me zoveel mogelijk al informatie te verschaffen over de vereniging. Dan weten we in de toekomst al... wat is er eigenlijk, wat gaat er gebeuren? Waar staat men te wachten? Goed, en een stukje geschiedenis eigen te maken van de vereniging. Ja, dat is heel belangrijk. En waar komt die interesse bij jou vandaan? Nou goed, ik ben voor een jaar geleden, zoals ik net al zei, bij de schutterij gekomen. Eigenlijk door, zoals John ook al zei, een pilsje te gaan drinken. En dan kom je aan de praat. En dan wordt verteld van, wat is het schutterswezen eigenlijk? En dat heeft mij tot dusver getrokken dat ik nu al een jaar lid ben. Waarom? Het is echt een stukje cultuur van Limburg. Het gaat al niet jaren, niet tientallen jaren, maar honderdtallen jaren al terug. Ja, ja. Zoals André net al zei, we bestaan vanaf 1881 uit. En goed, dat interesseert mij wel. Ik ga even naar Stefan. Stefan de Beer is de naam. Kijkers en luisteraars. Dorkunning 2019 van de schutterij Sint Sebastianus. Stefan, je bent ietsje ouder dan Kevin. Ja. Maar wat heeft jou gedreven om naar een schutterij te gaan? Ook omdat ik het al in het verleden ken van mijn ouders. We hebben jarenlang in onze zustervereniging gezeten, Sint-Hubertus, Calais. Aha. Calais, niks mis mee. Maar in deze ben ik gekomen eigenlijk ook door een vriend van mij. Die zei, je had hulp nodig met de drumband. En zodoende ben ik de schutterij ingerold. En dan word je meteen koning. Maar hoe lang ben je bij de schutterij? Ik ben nu op dit moment 5 jaar bij de schutterij. Dus niet meteen koning. Nee. Want als je koning wil worden, dan is het toch wel noodzaak dat je van de 3 afschiet, hè? Ja, bij koningsschieten gaat het eigenlijk iets anders. Dan schieten we niet meer op die boelen, bekend. Maar dan schieten wij eigenlijk op een grote vogel. Dat is eigenlijk een groot stuk hout. Ja. Wat uitziet als een vogel. En daar schiet je dan om zijn beurt op. Totdat afgeschoten werd. Totdat hij afkomt. Ja. Dat koningszilver wat je daar om hebt, hè? Enig idee hoeveel kilo dat zijn? André, hoeveel kilo is het koningszilver ongeveer? Ik denk zo'n 2,5 tot 3 kilo. Ja? Oh, dus dat valt wel mee. 2,5 tot 3 kilo, zegt die André. Klopt dat? Oh, als alle platen eraan hangen, dan is het nog wat meer.
Jongens, met name jullie, de jeugd van de schutterij. Want ik draai zo meteen voor jou het plaatje Schuttekoning. En dat komt er zo aan. En eigenlijk nu al. Ik start er maar in. Wat willen jullie als jeugd van de schutterij Sint-Sebastianus 1881 als afsluiting zeggen? Ik zou zeggen, iedereen die interesse heeft, kom eens een keer langs. Op zaterdagmiddag, elke zaterdagmiddag, tot in september ergens. Hè? We zullen sowieso een gezellige middag hebben. Ja. Ik wil eigenlijk zelf zeggen als Stefan, kom gewoon lekker langs. We maken er een leuke dag van. We laten jullie wat dingen zien. En misschien toekomstige leden. Ik zou zeggen, komen. Ja, en jij, Stefan, je gaat ook nog een opleiding doen, hè? Ja. Welke opleiding ga je doen? Ik ga in loop van het jaar ga ik de cursus voor buksmeester. Opvolger van André, zeg maar. Hè? Opvolger van André worden, ja. En hopen dat het lukt. Dat zijn 8 avonden of zoiets van 1,5 uur, hè? Ja, zoiets, ja. En dat doen deze jongelui allemaal om die schutterij Sint-Sebastianus in stand te houden. Grote complimenten, een applaus voor jullie. Groeten aan iedereen daar bij die schutterij Sint-Sebastianus. Ze zoeken nog leden, ze zoeken nog sponsoren die hun een warm hart toe willen dragen. In welke vorm dat ook, of het nu 5 of 10 euro is. Vroeger kwamen ze met de donateurskaart langs de deur, nu niet meer. Dus ga gewoon langs en doneer daar iets voor die geweldige schutterij. Schutterij Sint-Sebastianus, bedankt voor de komst naar de studio. Goed thuis en toi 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 op 4 september, want dan hebben jullie Koningsschiet, hè? Ja. Allee. Op zijn kerkruis. Ik zou zeggen, jong, kom ik allemaal lekker drinken en we hadden een schöne dag. Allee dan. Goed zo. Dankjewel. En dit was in ieder geval de schutterij Sint-Sebastianus 1881 Spekholzerheide. En ze zijn gevestigd aan het Wouwelpad in Kerkrade-West. Tot zometeen. Na 9 uur ben ik bij jullie terug. En jullie, toi toi toi. Adieu.